Wie zijn pup op een welzijnsgerichte manier wil opvoeden, die wil zijn pup ook begrijpen. In mijn gratis e-book Puur Puppy vind je 4 puppyzaken die elke puppy-eigenaar zal tegenkomen. Denk maar aan het alleen leren blijven van jouw lieve pup, of het zindelijkheidsproces waar je puppy door moet. Als je dat begrijpt, kan je het ook in goede banen leiden. Hetzelfde met bijtgedrag. Puppies kunnen bijten en hard. Maar als jij je puppy begrijpt, dan ga je kunnen voorkomen dat jouw pup hard gaat gaan bijten. Daarnaast is bezoek ontvangen ook een heel groot deel in het leven van jou en jouw puppy. En in die gratis e-book vind je eigenlijk al een groot stuk oplossingen hoe dat je dat kan aanpakken op een heel welzijnsgerichte manier.